Tot de merelzon, tot de merelzon, het is voorbij. Hoe verschillend wie het thema bij de derde betinking in Dokkum. Geef me je hand en ik luister. Laten we praten. Vertel me over vrijheid en hoe dat niet vanzelfsprekend is. Bij een stille tocht van de Bonifatiuskapel af ging men naar het verzetsmonument onder de Woudweg. Daar waard een kranslijn. Vervolgens waard de tocht vervolgen naar het Noorderbouwwerk, waar 2 minuten stil te houden waar.